feest dat hij is. Ik denk dat dit zo'n dinger, het nu beheersbaar, die moeten dit ook gewoon oppakken, want zo'n soort feest is, dat moest hij toch blijven doen. Ja, zeker. Moet ze dat niet blijven doen. Maar klopt het niet dat de jongens, hebben die niet ook een feest? Maar ik doe de jongens van de Draven vergeten. Ik geloof dat Soes aan het vergeten is. Veel hebben natuurlijk een verjaardag te vieren. En de jongens van de Raaf, die hebben een jubileum van 2 keer 11 jaar, 22 jaar. En daar is speciaal ook een nummertje voor gezongen. Jongens van de Raaf, proficiat! En ik wil nogmaals zeggen ook, want we hebben een jubileumfeest gehad in de Kroon. 2 keer 11. En daarbij organiseren ze nu, ik heb niet goed op het spelletje gekeken, ook weer het garde-treffen hier in de Schoonbergenstad. En dat zal plaatsvinden in de Biezenhof. En dan mag ik nu de kapel starten, dan doe ik nu een eigen nummer. 3, 4. We zijn grootje vanavond weer te zien in het café van Sef Hawaii. En ik wil je graag bedanken voor de entree die we hier hebben gehad. Dat hebben we eigenlijk nog nooit metgemaakt. Dankjewel daarvoor, ook voor de felicitaties. En het geldt ook voor de hele zaal. We hebben inderdaad de 11 van de 11e een fantastisch feestje gehad in de Kroon. En er wordt denk ik wel 80% van de zaal wordt aanwezig. Dankjewel daarvoor, maar we gaan nog even door, we zijn eigenlijk net begonnen. En er staat dus nog van alles te gebeuren dit jaar. Dit is jubileumjaar, 2 keer 11 jaar, het Raaf. En daar zijn we heel erg kwijt op, als vereniging. En ik wil je graag even meenemen naar de activiteiten die ons nog te wachten
dat zal zijn het pre-gouden treffen zullen we op 27 januari hebben in de Kroon. Daar zullen een aantal gardes die het hier weg wonen aanwezig zijn. Het is misschien leuk om daarbij te zijn. Een kort klein programma zal weer gehouden en we gaan kennis maken met een aantal gardes. En we bieden dus de dag daarna, op zondag 28 januari, zullen de gardes door de straten van Geleen trekken. En hebben we het vecht, de federatie Euregio Goudentreffen, hebben we voor dit jaar gekozen voor het Goudentreffen te organiseren in een Schoonwerderstad. Applaus daarvoor. En een van die initiatiefnummers, die wil ik toch nog even gaan benoemen, want degene die dit ook metregelt is een van de Schraaflid. Je kent hem vast allemaal. Hij is secretaris van het vecht Ruud Looyen. En nu ik toch bezig ben, laten we dan even 3 keer gewoon even gaan. Je weet, de adjutanten zijn de 2 mannen die de prins de voorachter dragen eigenlijk. Zo, om maar even plat te zeggen, mocht misschien wel vanaf dingen. Maar het is een hele belangrijke taak. En neemt de prins met in het seizoen van de vastelavond. De prins die een fantastisch seizoen zal beleven. Maar hij heeft er zijn adjutanten heel erg voor nodig. En ik wil je even kort voorstellen. Wij hebben nog vandaag allemaal aanwezig hebben aan de linkerkant Kenny de Heer, Dave Willems, Rolf Schutjens, Marco de Vries, Sander Dummers, Mark Essers en Patrick van Weer. Goed, ik ga nog even metnemen. Uiteraard hebben we ook dit jaar weer het jaarlijkse vlaghijsen bij de residentie van de nieuwe stadsprins. Helaas willen ze ons nog niet het adres benoemen met de Vlaamse. Dus anders hij wel gaat voorbereidingen kunnen treffen, maar uiteraard mogen we straat redelijk flexibel. Het is een kort seizoen, maar we gaan weer een fantastisch programma neerzetten op de zondagmorgen voor de vastelavond. Dat komt allemaal goed. Goed, dan wil ik eens even kijken wie het staat met de 2 adjutanten. Of ze een beetje snel kunnen omkleden. Want nu van de Schoonwerderstad, we gaan hier vanavond gaan beleven. Het draaf zou het draaf niet zijn om op een goede wijze de 2 adjutanten op te nemen in het draaf. En we hebben daar een klein comité over samengezet en vrouwens, pensioensbedag. Dan moet ik ze wel even hier hebben. Nog even, zeggen ze. We gaan even hier. Voordat we dadelijk hier gaan en voordat we 2 personen de buurt op laten komen, dat gaat beleven hier vanavond, wil ik alvast een van de burgemeesters, ik heb in het begin 3 burgemeesters gezien. Dat was burgemeester van Banning, burgemeester Cox en burgemeester Lurvink. En ja, we hebben natuurlijk een luxe vanavond, dus we hebben maar gelaat. Wij zullen goed nodigen voor op de buurt te komen en we hebben gekozen voor burgemeester Lurvink. Dus ik wil graag vragen, burgemeester Lurvink, wilt je graag even naar boven komen? Ja, ik merk dat een hoop u toch mich niet direct hebben herkend. Ik geef toe, ik heb er wel eens bij gezien. Maar ik hoop dat het probleem met de microfoon is opgelost. Ze hebben mij gevraagd voor een stukje installatie te doen van de nieuwe raafleden. En natuurlijk, daar laat ik altijd Gerf op poppen. Het duidt het echt niet meer.
Goed, ik ga het programma vertellen. Uitjes zijn toch het langzamer dan die dag. Sander kan de machine al beamen. Goed, wat gaan we doen vanavond? Nu van de show weer staat. Je weet misschien weten de meesten al, maar die twee adjudanten van Sander, die gaan allebei trouwen. Ja. En het raaf is het raaf niet om daar natuurlijk weer op te gaan doen. En ik wil daarom vragen om de twee dames van de adjudanten met de twee raven naar boven te laten komen onder muzikale begeleiding. Wat vind je ervan? Wel even slikken denk ik, hè? Ik zeg het, hè? Dus even voor duidelijkheid, jij de dames gestrikt voor de vastelavond of voor deze dag. En ja, ze mogen graag meedoen, dus dankjewel daarvoor, fantastisch. De adjudanten wisten dus helemaal van niks, dus het was even slikken, zoek ik net. Maar laat voor u vergaan tot het officiële gedeelte. Daarom hebben we natuurlijk hier burgemeester Lurvink. Burgemeester, nogmaals welkom. En ik wil u vragen, pak het woord en ga ervoor zorgen dat dit een goed einde krijgt. Nou, ik zou dan zeggen, nogmaals, goedenavond, hoogheid, hoe is het? Sander 1, ja? De Raad van 11, het Raaf, Sef en Mai, de bruidsparen Flarissen en Flarinnekes, de bruidsparen natuurlijk hier. En als je mij verstaat, dan kan ik plat tegen u. Ik ben heel blij vanavond om in het hartje van Geleen nog eens hier vurig te mogen staan. Ja, dat is een heel, ja, toch wel een eer voor mij ook. En ik mag toch wel zeggen dat ik een bijzondere eer heb om deze ceremonie te mogen laten plaatsvinden. Voor mij staan namelijk twee broedsparen, het is al gezag. Dat zijn namelijk Roy en Nadja. En Joey en Celeste. Dat heb ik nog moeten kopje erop. Nou, applaus, dat is nog een een briefje, maar dat heb ik er zelf al verzorgd. Verwens jullie van harte proficiat met de verloving en verwens jullie ook veel geluk in de gezamenlijke toekomst. Mijn eerste vraag aan Joey is, en ik geloof dat dat Joey is. Alles is goed voorbereid. Zoals altijd. Het Raaf bereidt altijd alles heel goed voor.
versterken en zich houden aan de verplichtingen en diensten die het aan het lidmaatschap van het regiment verbonden zijn. En wat is daarop die antwoord? Dat mogen ze alleen met jou antwoorden. Die tweede vraag is, oei, dat gaat mensen heel helpen. Aan Roy. Roy, wilst toe de gelederen van het RAAF versterken en zich houden aan alle verplichtingen en diensten die het aan het lidmaatschap verbonden zijn van het regiment? En ik geloof aan dat dat is zeker waar. Jazeker. Ja. Applaus. In het briefje is in verdrag al vanuit gegaan dat ze allebei ja zeggen. En ik wist ons nog aan die man. Ze hebben een uniform aan, maar ze hebben nog niks op de kop. Dus daar moeten we het aan gaan doen. En misschien willen de dames er dadelijk wel even met haar. Er is wel eens gezegd, een schoonvrouw is wie de Olympische medaille. Eerst moest ze ervoor vechten en daarna hebben ze alleen maar permanent aan de hals hangen. Geloof me, met het RAAF is dat niet anders. Dus als ik een jaar de standspunt de vod moeten nadragen en dan, dat heb je trouwens met veel verven gedaan. En dan ook, nu kun je datzelfde nog eens gaan doen met RAAF. Maar ik heb al ja gezegd, dus je kunt er niet meer doen. Dus het uniform is kans compleet. Want, even kijken. Ook de dames moeten de medailles ook doen. Oké, hard, goed! En dan komt er nog een hoortbier natuurlijk, want anders krijg je een koud cupje. En die hoort die moet je met stolz dragen. En dan komen veren op. Braaf, goed! Nog één deel ontbreekt aan het uniform. En hier dragen is teken van de weerbaarheid en is eerbetoon. Neem het aan en draag het ook met waarde. Braaf, recht, goed! Hoogheid Sander 1. Rood van 11. RAAF. 7 mei. Hoe zit ze? Leef u van Glen. Flarissen en Flarinicus, zou ik niet vergeten. Die staan vurig 2 nieuwe leden van het RAAF. Geef ze een warm applaus. Flarinicus en Flarissen, hier staan ze dan, onze 2 nieuwe adjudanten, Joey Luiten en Roy Driessen. We wensen u natuurlijk een fantastische bruiloft in de zomer, maar voordat het zoiets is, gaan we natuurlijk vastelavond vieren en dan voor u heel helemaal nodig. Voor zijn grootjes als RAAF om u te bieden en ook natuurlijk burgemeester Lurvink, hartelijk dank voor uw bezoek en bedankt voor de echt afmars op voor het RAAF. En is de
zoek